Andre Peyune Bemantang, Papa Anton.com. Verbannen uit je eigen land en toch ben je doorgegaan om voor het Surinaamse volk op te komen. De familie, Alonto, radio-luisteraars, met jou odi bakati de ala de arkiman voor Bigipo SRS, nanga de arkiman voor FB Radio in Nederland, met jou odi na bakan na ya. Me karun kwa ini a programma voor Papa Anton.com Suriname Consciousness Movement. Tide ude baka tapa radio voor takip chinso nanga uno over Papa Anton.com Srefi. Uwan takip chinso nanga uno over verschillende open brieven sa unsen gawaka leki movement. En uwan taki nanga uno tide over een aangelegenheid voor Abondru, die Blakabuba moest meki noodzakelijk na ingrond tapu en zeker na ini. Seranang, ini a kader voor dat die u abi wang gast ini u midden, dat na brada Iwan Wijngaarden. Iwan Wijngaarden unsabi in Seranang leki marabasi voor federatie voor Seranang Afrikaans Seranamang. En Iwan Wijngaarden zal go in ook toe tapo een aantal voor de vraagstukken dat is betrekking tapo abondru voor Blakabuba inigron tapo nanga abondru voor Blakabuba spesruto na iniseranang. A inrichting voor het programma voor die de tekilek voor Gwenti o abisi sa helga de die achtergrondinformatie over Papa.com omdat wanneer Papa.com moest staan libi in umindri en idee we maken een koppeling voor Papa Anton.com naar Papa Louis Doodle ook to wan bigi fetimang ini asrana libi makandra sang de weti man die be onder druk a pipli voor Suriname no be wani libi free voor do sa amusudu. Bakadati brother Ronnie, unsabi Ronnie Schal, go in tapu de verschillende briefjes a uzen gawaka en daar we ronde af nanga a gedeelte pe brother Iwan. Ogi informatie en wat kenki praxeri nanga brada Iwan. Ito wan lazy, mekaru wan shwiti kwa ini, mekar brada Iwan wan shwiti kwa ini, ade welkom in umindri. En mi wan tege brada Iwan takiere. Papa Anton.com, Suriname Consciousness Movement, wani trigger a bewustzijn voor Asranama. En een organisatie voor jou, nanga den doelstellingen van organisatie voor jou. Ook toe ondersteunen dat lekker movement naar Israël. Omdat ook toe behoort tot wat de idealen voor Papa Anton.com. Pe Papa Anton.com bewani taki asrana man anabi pe akmota voor grond tapo. Mus kizi a bewustzijn san defanodu. Sa mus abilek srana man voor tek een positie in en voor lever en bijdrage in die asrana libi makandra. En daarom we ondersteunen ook toe de activiteiten voor a federatie voor sang jude amrabasi. We want kisi sa helga okasi voor gi odi en dan me akse wantro voor wawaka nga eng bijdrage. Ook de familie me senmo odigodi ala kondresma ala densma sandena akoro presida pe Holland Ricardo me even so ala malawan sweet ko ining en nekfa brada kenetaki die de mo ditjes aandacht na
Louis Doodle, die kasi in nawang mang sa unamag vergiti, en moro furus ma ek sabi eng neki amang sambe saken broekul die ding bitmang en dan den stroting na LPI en drape atang waheri pisting. Luister. Louis Doodle en Anton de Kom hebben veel met elkaar gemeend en toch verschillen zij qua werkwijze van elkaar. Louis Alfred Gerardus Doodle werd geboren op 26 juli 1905 in Paramaribo en stierf op 10 januari 1980 al hier. Hij werd 75 jaar oud. Anton leefde van 1898 tot 1945 en werd 47 jaar oud. Beiden leefden in 2 tijdperken die bestuurd werden door gouverneur Rutgers en gouverneur Kielstra. Rutgers was een gematigde bestuurder, terwijl Kielstra een angstaanjagende gouverneur was. Anton was de zoon van de tot slaaf gemaakte Afrikanen Adolf de Kom en Judith Jacoba Dulder. Louis Doodle echter was de kleinzoon van de tot slaaf gemaakten Magdalena Cederspin en Hendrik Doodle. Zijn moeder was een vrijgekochte slavin en zij heette Louise Doodle en ze was huishoudster. De vader van Doodle was een Nederlandse militair en hij is onbekend. Louis Doodle was zich al vrij jong ervan bewust hoe groot de armoede, de werkloosheid en de sociale ongelijkheid in het land was. Hij vertrok, net als Anton de Kom, naar het buitenland, namelijk Curaçao. Hij werkte ook bij de Belastingdienst en verdiende goed. Daar heeft Doodle kennis gemaakt met het vakbondsleven en hij is zich daarin gaan verdiepen. Hij werd evenals Anton de Kom ontslagen vanwege vakbondsactiviteiten. Toen hij aanklachten tegen het koloniaal bewind voerde, werd hij het land uitgezet in 1931, terwijl Anton de Kom in 1933 uit Suriname werd verbannen. Anton kwam op voor de arbeiders om zich te organiseren, terwijl Doodle opkwam voor de duizenden werklozen om aan de slag te gaan. Doodle was een echte vakbondsman, terwijl de Kom meer advies gaf. Doodle richtte verschillende vakbonden op, zoals Surinaamse Werklozencomité, Surinaamse Vakbondbeweging, Surinaamse Algemene Werkersorganisatie, Surinaamse Arbeidersverbond en in 1933 de Surinaamse Werklozenstrijdcomité. Keer op keer werden Doodle, gouverneur Kielstra en Rutgers petities aanbieden met voorstellen om werkgelegenheid te creëren, maar de toegang tot het paleis werd hem ontzegd. Anton de Kom schreef voor verschillende kranten. Hij schreef het boek Wij Slaven van Suriname, gedichten, verhalen enzovoort. Doodle schreef ook voor een krant. Hij schreef zijn speeches, hij maakte pamfletten en hij stuurde brieven op naar de gouverneur. Hij vroeg aandacht voor de problemen waarmee de arbeiders, kleine boeren en de werklozen te maken hadden. Van Doodle verschenen naslagwerken van zijn speeches, zijn vakbeweging en ook oud-parlementariër Emil Wijntuin schreef een boek over hem getiteld Martelaar voor het Surinaamse volk.
Niet zo lang geleden werden zowel wij slaven van Suriname en matelaar voor het Surinaamse volk als verplicht lesboek op scholen gegeven. In zijn brieven verweet Doedel het koloniaal bestuur krachteloos beleid ten aanzien van de crisis. Doedel opgepakt. Evenals Anton de Kom raakte Doedel in conflict met het koloniaal bestuur door zijn politieke activiteiten en zijn geprononceerde stellingname. Ook tijdens Doedel vonden er veel massameetings plaats. Steeds opnieuw probeerde Doedel om een gesprek met de gouverneur Kielstra te hebben, maar hij werd niet toegelaten. Op 29 mei 1937 wilde hij nogmaals Kielstra een petitie aanbieden. Die dag werd hem noodlottig. Doedel zag eerder op die dag dat witte bezoekers wel toegang kregen om bij Kielstra op bezoek te gaan. Ofschoon Doedel zelf lichtgetint was, ging hij naar huis en hij smeerde zich helemaal in met Pemba Dotti, dat is een soort witte poeder. Hij ging terug naar het paleis en hij eiste toegelaten te worden. Hij was nu immers wit. Wederom mocht hij niet naar binnen. Helemaal gefrustreerd zakte Doedel zijn broek, bukte en liet zijn witte billen zien. Hij werd toen gearresteerd en ter observatie naar de psychiatrische inrichting Wolfenbüttel gebracht. In eerste instantie voor 6 maanden. Hij is vaker deze inrichting ontvlucht om naar zijn moeder te gaan. Doedel werd platgespoten met medicijnen die hem in plaats van beter maakten, niet dat hij gek was, hem eigenlijk juist meer in verwarring brachten. Doedel vereenzaamde en de mensen vergaten hem. Dat kwam ook mede door het strenge regime van Kielstra, die ook wel Hitler genoemd werd. Daarnaast was Doedel niet getrouwd en hij had ook geen kinderen. Hij is 43 jaar lang opgesloten in LPI. Toen men erachter kwam dat de man, hoogstwaarschijnlijk Louis Doedel, was overleden, heeft Henk Herberg zich persoonlijk om het stoffelijk overschot van Doedel ontfermd. Louis Doedel kreeg een waardige begrafenis en ligt op de Rooms-Katholieke begraafplaats. Op 10 januari 2013 werd er een borstbeeld van Louis Alfred Gerardus Doedel onthuld bij de vakbondschool te Geiersvlijt. Louis Doedel is de grondlegger van de vakbeweging. Respect voor deze man. Er is ook een nummer geschreven door Jerry Themen, Louis Doedel. En het lied is gezongen door Darryl Filemons. En dan vraag ik nu even aandacht voor Louis Doedel song. Ambi fusuku eleti anoben engilanga apeti behevi alipi ingoden di de bakra beri jeris rana ke bakra bentu sade bewani nanga wi kondrema
Ma toka no be prete fu suku eleti. Toka no be prete fu bigi apeti. Daigi mi sa you go do te you bende in depresi. Grota pun no prati lang aleti sonteng. Dan make we e gari eneng. Louis Tudor. Manjaja stranamang. Louis Tudor. Manjaja stranamang. Yes. Daar hebben we Sisa Helga gehad. Er moet hierbij opgemerkt worden dat ze letterlijk en figuurlijk Papa Louis Doedel vergeten zijn in dat gesticht. Omdat we in 1975 de onafhankelijkheid hebben gehad. De gouverneurs na Kielstra die hebben er verder ook niks aan gedaan. En in 1975 is de laatste gouverneur zelf president geworden van dit land. Hij heeft er ook niks aan gedaan. In 80 pas hebben de militairen er iets aan gedaan. Maar toen kon Doedel niet meer genieten van wat wij noemen vrijheid. Dat is jammer. We gaan Sisa Helga vragen om in een van onze komende programma's wat meer uit te wijden over Papa Louis Doedel en de vergelijking maken tussen de twee Surinaamse helden. Mag ik Ronnie vragen om zijn deel bij te dragen? Thank you. Dengan tangi brother Kenneth, some bar aladeng arkis mafunu in Sranang so srefinatu ini Tata Kondre. En we verwelkom den een militaire radio voor Ricardo de Sousa, de arki manda peso srefinatu radio Boni, a programma die ze voor uno de voor arki. Bijdrage voor mitide e kon taki uno van movement un besenwa tu briefi go di lanti en tap de brief die ons seni en in begin april, om precies te zijn 2 april de brief van Gwe, waaronder een actie aandacht voor apistolis heeft ze in de mini casino die we op in de werk in de buurtwinkel. Zo lekker sabi in de afgelopen periode zijn de Indiana apistolis dat behandeld en lantikondig aantak de mokonanga maatregelen voor ban apistoli die ze uit. Nanga juridische maatregelen ook toe, zo boem. De mogelijke de vergunning voor de winkelman, etc. Uno etak ja, dat is allemaal mooi en waar. A controle, ik kan kondig zoveel maatregelen aan, maar we lukken sana naleving voor de maatregelen die ze die land is heeft kondig aan. Wan voor de san sa uno van movement gi aan toe is dat we schrijven de brief gomiti lanti, maar we vinden maar het is onbehoorlijk totdat die une kispiki atapu de brief die we zijn godi lanti. En wan voor de brief die we zijn go be actie aandacht voor ten aanzien voor de restverdragsmiddelen voor Sasana Abi te goed. Met betrekking tot die een uitvoeringsorgaan trainingprogramma's Suriname Nederland. O actie taki meklanti mek a over de go luku apistole dat finisa epsa na arrest money sasana abita goed. Amat unfini taki wa elke verdeling ne vende plaats in apistole dati. O actie lanti tak mek de go lokatori mek de go onderzoekatori amat nasa na money. En am anokan deso taki naptatamus bopal samus na arrest de restmiddelen dat die en de money dat die dat dan ook kan bepalen. Dus een actie lanti baka mek de go luku apistola die mek de go onderzoek samsanga sa epsananga amoni precies. If one elke verdeling even de plaats of niet. Ja, en ono kispiki et terwijl ons zijn briefie godi assemblee ons zijn briefie godi alla de fractievoorzitters ons zijn de briefie godu. Maar ono kispiki et en dat we vinden het zo onbehoorlijk. Ja. Omdat die ons even consitaki eigenlijk maar juru berada kenet satu sija programma dis van movement ja dus wabif takanga director omdat mufusnan de if you want to rokona pisi bosko boys worden voor asernamang en ma ayuru sau abi ayuru satu mi wan kontodok atapa pistoli disi fu a briefing on kispiki fu a minister fu sport en jeugdzaken ten aanzien fu a briefje zo ubeseni en voor a misbruik die vindt plaats dan gewoon voor de people voor SRD.
As a dino of dingen umasma voetbalvereniging. En een pistolip sadape die eigenlijk niet door de beugel kan. En zou we niet voor een movement, zou we onbehoorlijk is dat hij, mevrouw Satio heeft een duidelijk signaal afgegeven. Een signaal van mevrouw Satio die af is overduidelijk. En voor een movement zijn naam verstaan is dat hij een reactie nog kon ten aanzien van een signaal die mevrouw Satio af. Ondersteuning eigenlijk die Abe moest kiezen ten aanzien van een pistolie dat hij onfenitaki het is uitgebleven. Zowel van de sportpers en de rest van de pers ook in Sanang. Wel is het zo dat op 30 april de hoorden we een lezing. Maar uit een lezing dat die meeste onze rest van movement we kan uit ja, samen bij de bedoeling van een lezing en die zijn dat ja, seksueel molest ons die aandacht naar een pistolie dat hij, maar verder een signaal samen voor Satio af, dat is het eigenlijk helemaal niet meegedaan. En een kwalijke zaak van is dat hij, een manier die de verdachte in autoriteit want zo kan takken, de ministerie taki, de wacht die afvonnis af voor een rechter. Maar unu even niet van movement, inam wacht die afvonnis af voor een rechter, omdat hij een bestuur voor Robin Hood, rehabiliteer amang, pot amang baka, vis, wan groep, voor takaman so fukanji, trainingen baka. Dat zij hebben een slachtoffer, zij hebben de ouders voor zo'n pupil. Dus, een signaal van mevrouw Satio die af. Eigenlijk, de man voor Robin Hood, de man poten gewoon, nou aan althans, een bestuur poten gewoon, nou aan want de man tak ja, iedereen verdient de kans. Iedereen verdient de kans, ja, maar op die manier, even de sotak amang las en roko, maar in elkaar jama als een positie dat baka met amang got na vis van groep, pe amang schaadt aan vertrouwen van onze jeugd. En dat is een kwalijke zaak. Aan vertrouwen voor een jeugd is geschaad dat in elkaar pot zo'n amang baka, de tak ja, en iedereen verdient de kans. Onder de eens, voor een movement, onder de eens, dan een pistolie dat die. Zo'n maar eigenlijk in elkaar pot moro vis van groep voor een jeugd, want als ze allemaal doen, of wat, althans waarvan hij verdacht wordt, dan kan je die man niet daar zetten. En als zo'n trainer, zo'n kundige trainer als mevrouw Satio dat aangeeft, zo'n duidelijke signaal aangeeft van je kan die man niet rehabiliteren. Dat wat ik je schuif aher, standpunt vast maar dat pot nou zie, in een look-up pistolie dat mono schreef, lekker godoro alsof er niets aan de hand is. En dat vinden we van movement te vinden op pistolie dat een kwalijke zaak. En we roepen aan minister op voor een sport en jeugdzaken. Dat aan moest wachten af een vonnis af. Het is helemaal niet nodig om een vonnis af te wachten. Wat er eigenlijk moet gebeuren is dat het bestuur van Robin Hood ja, op de vingers getikt moet worden. Dat je zo iemand niet kan rehabiliteren als trainer in je organisatie. Dat kan niet. Dus een pistool die van movement begrijpt dat hij een minister of een ministerie voor sport en jeugdzaken of wacht je een vonnis af. Je hoeft geen vonnis af te wachten. En van mij is het dat je een bestuur of althans afvallen voor Robin Hood vindt dat je een rehabiliteren man. Ja, maar dat is nog zo'n roko. We kan maar go broskotter of nog zo'n udoet na of den concessie of weet ik veel allemaal wat. Dus maar in elkaar pot aan dat pe moro voor die leiding naar een jeugdvoer. Maar het wordt dat een gevaarlijke zaak vinden. En we hopen dat je een minister voor sport en jeugdzaken ook het Robin Hood of een bestuur althans stap en vingers tak nee in elkaar rehabiliteren zo'n man. In elkaar jammer een positie dat moro samen bij Abi, want hij heeft het vertrouwen van onze jeugd, heeft hij geschaad, heeft het geschonden en we zijn daarmee niet eens dat hij rehabiliteert zo'n man. En tegendeel, hij moest maar zorgen bestuur, want wat was ons aan de ene kant dat hij ons kent ons, dat hij ons kent ons, dat we zien een kleur aan maar mooi doen en tak noti. En dat pistolet dat nog kan. Juist om ons sorry even een kleur aan maar boom. Juist even een kleur aan maar boom. Juist even een kleur aan maar boom. Omdat dat atodisi uno van movement awero edeptien afas fatodisi psa. Maar in ieder geval uno even niet taki een minister voor sport en jeugdzaken die moet Robin Hood gewoon op de vingers steken. En SVB ook tot dito. En we actie ons er even af. Per reactie daarvoor als sportpers. Als standpunt, als signaal van mevrouw Satio af.
zijn de mek une ondersteun aan mevrouw, a kunnen getraind dat in een pistool dat. Want ze is niet thuis. Aan een train morgen toch? En no man en luka to dat. Want we gaan gewoon te ja amati ja, we lopen nu misabi tak na Robinhood supporters, maar juist onderlijk Robinhood supporters om sorry tak efu a leiden en kleur aan mooi. Dan sorry leiden toch tak in een kleur aan mooi ara. Mekaman desnoods, mekaman die dwatori. If na broskoto roko yo jama tata na uni of the industry na of mekaman go ar udo dape da mekaman go dape mano pot amamoro feswan groep en fu jeugd. Ja. Want dat vind je te vertrouwen. Hij moet wegblijven van onze kinderen. Hij moet wegblijven van onze kinderen, toch, brada kinderen. Hij moet wegblijven van onze kinderen. En daarom roepen we ook de sportpers op. Mek de man contact autorities bakken, mek de ondersteun mevrouw Satio in een pistool. Want ze heeft een duidelijk signaal afgegeven. Ja. En niemand doet wat eraan. Maar wees Tamara, Ronnie. Ja. Rechter Botaki, Abrara Kangwa also. Dan nog. Wabi fu kom op gidem chin voor wabi bescherm dem chin. En wabi gidem chin een gevoel taku de kabaka gidem voor bescherm dem. Hij moet afblijven van onze kinderen. Dat wil zeggen nooit meer aan koeien positie voor een vergrijping naar een chin. Nooit meer aan koeien positie dat. En ons leuk maar pistool af dan ik ben een pistool meer aan kennen. Omdat niet vind ook tot aki een voorzitter voor Robinhood nou een prominente figuur in onze samenleving. Ja, nou een prominent figuur in onze samenleving. Hij behoort tot een van de topmensen van onze grootste politieke partijen in dit land. Waar normen en waarden hoog staan in het vaandel voor apartheid. Dat aan mij verwondert me dat zo'n voorzitter het kan standpunt dat want dat in de spanning jeugd toch. Dat kan leg voor doen want even nog kleur maar mooi dan moest dat kan leg van zande. En uno van movement alle de leden van movement tegen me in de laatste vergadering taki Bararoni Tego ik moest het tegen des maar taki uno van movement we zijn onafhankelijk we zijn niet gebonden en niet gelinkt aan geen enkele politieke partij omdat we moest doen wat taki moest man tak vrij dat na atoris aan bewoon chaka president de Barara kennen Grand dank je Bararoni de familie even smade samwaria her tapu a programa futide of programa sa ube abikba afesi of programa sa wo abi ete in attendi de fukong dan abi a ruimte voor reageer tapu a Facebook page voor a movement dan na Suriname Consciousness Movement abi a occasie voor reageer tapu a email voor a movement dat in a PADK movement@hotmail.com. Dan we go over tapo derde deel voor radioprogramma voor tide we taken nga brada Iwan Wijngaarden ambrabasi voor Federatie voor Afrikaans Ranama. Brada Iwan, welkom in our studio. Grand thanks voor occasie. Ik heb occasie voor de Arkima Odi. Ja, we hebben alle Arkiman en Odi. Dat die midden een programma tide, een programma voor Kenneth. En misaji piki tapu aksisako. Oké, a programma Kenneth na presentator van programma, maar programma voor Papa Anton de Kom Suriname Consciousness Movement. Brada Wijngaarden temelukuyu, dami dep chimboy. En nooit meer bedenken dat je minange bos doen tide in ons studio tak makandra. Want op tv mi beshiu we en onze planten. En me leer voor jullie kip chinengere over a landbouw sani. Voor mek mi eigen moestuin, voor prang mi eigen tomati, voor prang mi eigen supowiri. Even one sideline me denk dat je asan dat we misen in Sranang amos komaka. Maar fa awakadaki igwelip apat dati en idorote na Federatie voor Afrikaans Ranama. Kobita ke so alobili apat dati ma apat pemi de nou en nou prespari wang omdat die ontwikkeling if you sabi abakapis voor een libisma voor een groep in ook ontwikkeling. En daarom heb ik Sagona een groep voor Afrikaanse nasma. We hebben ook bijna 50 jaar geleden begin binnenland. En missie voor Sani
En je ziet zij op zo'n lange groep uit de jaren 1996. En dan occasie kon dat alle die groepen komen kanderen voor kinky praxeri zou moeten lange desma van Afrika doen. Want aan de goboen kwet lange ding. En we zien dat de wan bondru, maar in een bondru zouden komen. En ook is 16 bijna voor de 16 organisaties 16 moment allemaal naar Panjabaka. Dus daar hebben we zien naar begin bij dat Ik kan me overstapje zo morgen duidelijk op die story dat hij over de 16 organisatie. Na 16 organisatie in Suriname, om na 16 organisatie in Grontapo. Nee, 16 organisaties Suriname. Na Suriname. Kom Kandra en het aga libi nego bulang wie van Afrika toe. En dan hebben we een overkoepelende organisatie. En maar nog kies van afjaren ze 10 besmelterbaar. Oké, en een overkoepelende organisatie dat die we carry a federatie voor Afrikaans Ranama. Ja, zo, sang a federatie voor Afrikaans Ranama doe vanaf hoe een bestaan in die Asrana Libima Kandrakba. We zouden utang, a 60 groep utang, like federatie. En utaki, je moest, if you want vlakken want zijn van sapsana probleem nou wasani o shiba deel kaba maar dan moest go onderzoeken in a cultuur voor desma zo godoro lang Black Civilization Day na a beschaving van libisma van a beschaving de sadesma doelang a beschaving contact vanaf katiboting unobeng mag gebruiken in je beschaving dus een chari en kerkie naar bewani ook toe Uchari apisi beschaving dat is een Verenigde Natie dat je een prespari zijn voor alle volken hebben beschaving. En dat die uchandere aandacht voor de smaak van Afrika route nationaal alle jaren voorstonde voor alle jaren. Weet dat je doe je cultuur alles aan of you sorry grondtabo dat je na zoiets dat je doet, zo je nyaan, zo je dansen, dat je zo je met plezier, de soort van dat. Dus voor een movement, we zien en we volgen een beweging. Als je bijvoorbeeld dat je alle jaren afosisonde voor een jaren, dat abi a blakamande in Suriname, en me denk dat ook je was Suriname, nee, was Suriname fasie, want we verstaan dat na internationaal de mijn actie aanda. Die samsana a zwarte beschaving in Grontapo. Maar brara Iwan, hoe vind je dat je a fase van aandacht en actie tenen no, hoe vind je dat aswaki? Hoe vind je dat je allereerste zonde van een jaar, dat we charwan feest, we go bouwen feest aan president, we go coroni, dat we go para, dat we go brokopondo, dat we go santigron, dat we go so, dat we go so. Maar hoe vind je dat je a federatie be moest doen moro sani, voor meki de baka piking, voor de sma die komoto na, die den chak komoto in Afrika, mek tot sra voor jaso in Suriname, dat den baka piking be kan vinden srefi, en de be kan sabi, dat je ons sprake de voor een zwarte beschaving en dat abi identity, abi sabi ons revi, abi bigisma, abi sabi, abi koni. Voor federatie denk ik voor apis dati. Dus nou, ik kan tak na begin, utaki, je moet sabi tak jouw cultuur. Kerkie no bewane, lantises no bewane, pas 14 jaar ipsa, of 14 jaar ipsa, lantitak a de vrij. Je no be mag, doe je egitori. En dat dan trouwens is, tijdens majere, we kakano, dat we sabi taki, Verenigde Naties van Grotap Orga, lobby taki, sabi tak alle volken hebben beschaving. En dat hij nog eens kon goed tegen. Dus dat een leren voor Kanelanti, de leren voor Kerkie, en dat is ook kwetskwetsig. Maar zou je horen tegen in Suriname dan? Nou, zou je horen tegen, stukken a historia van Suriname vanaf 1600, kom ik nooit zo. Dan zie je dat Samsa, de kotak 100 jaar die strafte met de, smabigi elo vanaf de eerste deba. En baka 100 jaar, daar de mame kwam contract.
de Smadiaba Maktifoon, de kolonisator met kwam overeenkomst in 1760. En de overeenkomst dat hij ben de zwart op wit van ook aan kies trobilang Libi en trobilang en dat ben de moment type desma die loegwe die bedenken de free de bekade se free man de free man kwet want de man we gaan naar busi dat de bron 300 also de bron la den gron de tek dem ching la de uma chagwe na de penasbaka dus die den kies na occasie in 1760 voor me kon vrede da de nobel lobeng maar de tak ja want de cassette de libi moro betre maar a voorwaarde bij de tak effonsma loegwe na den de moest kiezen chagwe baka de normaal kiezen de moest zuten kiezen teka let aan oefening chagireng de kolonisator maar de onderling de moest de met de matilanga de schrijf ook toe dus daarna a formele haatkom onderling voor foto's wa langa desma die loegwe 12 jaar bakading 12 jaar in 1772 dan a kolonisator a schrijfstani lang de swandi de srafu mek den tron redimusu en de go vet lang desma in a binnenland dus hij kiest dat a haat de over en weer maar omdat het zo lang was, oraas maar even territorie, of je schreef naar de Magabusningen in 1863, november. En ook toen, die man Gieden schreef op in november, toen Mbaka Katibo ben klaar. Ook toen de eis voor de man dat keer, maar de sma die met de moro langa, moest go baka in de panas goroko. Alleen die ben de morelek 3 jaar in Abusi, de free, maar de trouw die kon jong moest go baka de panas. Dus alle fasie kolonisator mekuno haat oschreven. Ja, maar nu de 43 jaar onafhankelijk. Dat me want sabi dat sang na een probleem no. Want de organisatie voor jou, Federatie voor Afrikaans Ranamang, nou organisatie die op baka onafhankelijkheid of nou organisatie voor onafhankelijkheid. 96 na baka onafhankelijkheid. Dat tegen me staan een probleem, zou abi meki unoman du sa uandu. Nou, me verstaan ik na dat de aan de orde unoman du sa we do. Je moet zien dat je Akatiba Koti in 1863. Maar nooit een evaluatie vindt er is. Eigenlijk als een lange door. Dus eigenlijk een takje ude in Katiba, denk je voor Katiba, ude 365 jaar. Vanaf 16 zoveel kom je het nog eens zo. En sang een beetje prespari tussen desma die kon moeten een contractarbeid lange wie nog een beetje verschillen als man machine want dat ben kon voor 5 jaar en baka 5 jaar ben kan weer baka of je kies om plus grond uno de generaties staan als 10 geboren in een katiboteng en dat begrijpt dat je trefosa bent dat je ten je genen ik was don't ten je tonton en sans man om verstaan dat naar de sterren de man die echt special juist als je de hoger de komoro beter de man die evidensani de na probleem maar een groot gedeelte 80% of 90% lei onder het systeem. Dus je tegen me dat je behoorlijk voor roko de voodoo brada. Voor roko de. Oké, dat overstaan dat je ibekari wan komakandra nanga verschillende orga nanga verschillende smasa abi verantwoord en tek verantwoord voor blakabuba in Sranang ibekarden konawan voor taki voor apistori disi fa komakandra dat waka en PAB hori. Comentario so baka some yari o kon taki umususan nanga lespeki. En desma die de dragers voor adultgroep naar de 60 groepen zijn de stamverband in Libië. Desma van Nikeri, Wageningen, Kolonie, Paramaribo, Lange Para. En de paraplantatie de maanden verenigd kunnen worden. Alle die groepen dat die, zodat de akkoordku voor adultgroep. Dus de draagvlak of zo. Utakla allemaal. En
takuno ab dat nog van dat die van nodig, abi a politiek van nodig ook toe. Omdat die en a politiek bepaal zijn akkoorden. En waar etniciteit, omdat we zo many etniciteiten in zijn, maar etniciteit nog een jump voor taxan op sa. Dus ondanks wie is jump etniciteit, die etnische groep, maar we actie alle den trawang, den politieke partij, we actie den voor kraka authorities, want een probleem en agis van etnisch, maar het is een nationaal probleem. Omdat wij de zwakste schakel zijn. Maar de zwakste schakel naar UNO. En dan is het ook, was Libi Makanda net zo stevig als zwakste schakel. Dus dat zwakkie, dat was allemaal een probleem. En daarom heb ik ook actie van jaren politiek. We takelen alle politiek van jaren. En de sessie ben de 2,5 tot 3 uur lang. Dat kraka UNO. Utakang MPS. Utaklang MPS, utaklang ABAP, utaklang VFP, utaklang NDP, utaklang PALO, utaklang en alle politieke partijen. Lang KTPI ook toe. Dus als aan die sa SD na mapano. Ja. Fayeshing. Wel, ik vind het jammer, omdat hij even door een San John schreef, amu golang lespeki. Lek voor graben en la schrift tori dat mi verteri alle groepen. A consultatie rond alle den groepen. Den tu vertering voor doatori en ook gieden lespeki. En let zo utegi den politiek partij ook te takjeren. Wo abo van nodig dat ook kan kraken onder te werken. En dus mi vind ik echt van waar occasie daar kan de pre-politiek dat jumpo graven. Ik vind het jammer. Want nou je pora sani. Want desma die abba verantwoord. Na ding. Den fesma voor den blakasma. En dat na korku. En dat moest een koning voorstellen. En want ook una boskopu man. We chara historia. Die ventprese vanaf 16 zoveel. We chara gona alles maar. Dat we jere moro van historia. Dat we historia kom moro krakti. En te wodo zijn na edwin. En a federatie edwin. A federatie na boskopu man. Chara boskopu. En ook kon agrila makanda. Dat hoor je van meeting. Te elkaar allemaal kon. Voor contact lang makandra. O dus consultaties bij de apart fossi. Apart allemaal, individueel. En bakal de consultaties op 28 april elkaar allemaal kon. Voor allemaal die elkaar 86% kon. Dat was een geweldige grote opkomst. En utakatoi, dat takjere zouden no lang heel consultaties zou hebben. En daar een cruderi draven zouden doen. En utak lek orga utakere binnen een week we schrijven een rapport sa ukruderi en dat we konteking of we zijn in juni en dat is maar konteking bepaalde smaak sengo die dingen maar herbis maar kontek ding een consultatierapport en dat is ben vind geweldig dat betekent dat je maar het nabaka praxeren en een gegeven moment de twee politieke partijen die samen ook toe en dat die een de jumpo grabu kupazani. En schreef je utaki dat je in een historia pe een boek geweldig succes in een area dat een partygebied dat was een big succes een boek in die Katibo-ting en zonder bloedvergieten ook weinig vanaf februari komt het september en als dan niet Ventres drapen en die maar go zoet smapanya no was maar bij maar want toen maar nog bij dus het was een groot succes en ook als succesvol dat die cultuurfasie ook door een succes dat die voor dat ben je ski fasie Katibo na ski fasie no puro a Katibo na mental fasie dat we puro no want we hadden ze even een lobo serie uno kan ontwikkelen serie. Want sommige monico in zijn ontwikkelingshulp, 5 jaar plan, 10 jaar plan, ontwikkelingshulp, boxie chamanico, olie chamanico. Maar desma die geniet van olie voor den guru die ze zijn koina konde. Na desma pe den cultuur voor den contact den beschaving nog vernietig.
Den dat die, want je beschaven na eigenlijk je karakter. If je pina, hij daar je, maar zodra je san komt boom, dan je grolek koro, even san komt boom. En je ziet dat alle den volken die kunnen opbakken, denk er ook gevaarlijk. En dus, hoe abheri je sterren. Maar de sterren naar 5,6%, de grootste gedeelte, lei onder het systeem. En if lobby nog de vergieting. En Verenigde Naties, teki in 2011, had ik 1 jaar actie alle landen voor Kraka, een groep voor Afrikaanse toe. Maar niks nog gebeurd, want er geen zijn die begrijpen Toribo. En Agino 10 jaar tot 2025. Ook 10 jaar, nou bijna 5 jaar op zakbaar. En eigenlijk regering nog doorvoeren. En hoe dat je ook gebruik voor de 5 jaar voor Verenigde Naties. En we zien dat Verenigde Naties ook toe, het takje, saptaka fukade. Maar famulos op, nog van het eigenlijk. En oefening, het is historia, en taklangen makandra, we zien dat je, en dat hij na een loopzone loopbusrevi. En even wakker moeten naar Nigeria, naar Albina, even lopen alle de IT-domein, energie, ontwikkeling naar UNOC, energie, bijna niks. Even moeten naar Paramaribo, naar Tony, als Sanjesi ook toe. Dus wansani aan een money of veranderen. Maar a mind moest change. Om lobo schrijven. Even lobo schrijven, kan logo schrijven langs. Daarom kan dat project pardon en heling. Je moet tak pardon, maar dat wordt een spekje langs schrijven. Dus alle den groepen wat komen kan, dat praxeren. Je moet tak pardon. En een ceremonieel fasie. Bij alle politieke partijen erbij. Er wordt actie buitenland ook toe voor erbij na een ceremonie. En dat boemfilm met je zodat de campagne alle gebieden per doelgroep daar. Ik denk dat de leider zegt wanneer dat hij omlopen schrijven. En een lobby a heling, dat is nog een tweede proces. A heling, ik kon, want pardon lang hij moet voortakken, maar heling, ik kon theoretisch ook samen. Dat is je den hartgevoelens. En dat naar projectvorm. En dat projectvorm, hoe schrijven een heel project bij, dat we vinden pressie. Ik kon dat je wat go to sani. Dat is making, kodak na samaka zei. Mas mafu, pramaka, hoe kun je die kan go. Ook toen naar scoren, voor leer schoutsmeden bijvoorbeeld. Als je doet landbouw scoren of wat, if je dat gebied, dan kan go ook toe. Dus zo dwingen en je moet al deskundigheid, voor die traumatische dingen kan ook toe. Dat je kan je best maar. Dus het is zeer wetenschappelijk aangepakt en ik vind dat dit is nou een oplossingsmodel. Ja. Want we praten zoveel jaren, we pakken, Katibo zag 156 jaar, maar nog niet veranderen, het blijft ergens. Ja, mina sabet na miwa ya rabrada iwan chi a film, maar mi chi wan film over mapana voor SD. Ja. Pe Ronnie Brunswick hij play kies wintigi en Gregory Rusland. Mina sabet na Odi against of Asi of Sanema, give me a con over like in a play, please, I play, kiss winti. Dan mi wansap, if na dati nekba, if dati na ayer shanik ba daki, make free na nga unschrevi of, mina sa fami muskare. Mina nga Brunswick be miti, anof lang atori, mga Brunswick miti, niet zo lang terug. En de nodig me uit voor kona mapana. Mi betaking yung tra programma ba. En mi tayo daki saya go do na mapana. Tuwa tayo mi taki ini srafting loweting dang des mafeti nga den serefi en dang no soment faya de en a faya mus kouru mus use refi pardon. Da mi tayo daki no. Ma yu apuasani fu SD tradei. Die moest die pardon van feti die feti in a kondreja. Ik harem benalanse oorlog, maar na bede wan vuile oorlog. Pe je hebt trouwens voor vernietig je eigen kondre. Ote je besteed aandacht naar dati. Want je mis een ideale kans. Je nog deze bouters bij de inwa regering samen. En bij de president, je bij de wan voor de coalitieleiders. Wan de coalitiepartner. Toen had hij gedaan, smano gome na een periode dati. Medak ma arki dat zei de mek in besteed aandacht naar sanati. Toen had hij me dat nee, daar wanneer ik me een exempel
Taki luku fade matawai nanga den kwenti befet nanga makandra. Dami tak sai sabi fu kwenti. Ina sam next fu kwenti ote matawai nanga kwenti feti. Kwenti nooit na bede srafu in srana. Mina briron is abstrefi tak kwenti na srana we karden kwenti. Ma aneng di a koloniale overheid begiden bede Corinthiërs. Zo'n tak Corinthiërs. Dat want dat die mensen die aan de quarantaine waren. De Corinthiërs. En die zijn nooit slaaf geweest in Suriname. Ze waren slaaf in Berbice. Dat ben de srafu. De abarako in Srana. De loik moto dape futak en zo. Abarako in Srana. En tegendeel. Ze zijn opgevangen geworden. Dus de mek free. Nanga de Matawai. Want 300 de Corinthiërs be abi na Matawai. De be abi Kwangu. De be abi Makaya Pingo. En de be abi kargemi paka. Dat soort of feti de feta de srefi. A bigi kondre fu de na beda moro bigi kondre. Dat in e bestati de moro. Mama kaya pingo na paka e besta ete. Dat soort of feti de fet na makandra. You sa precies soort feti you feti. Go begin do wasani fu kora lai dati. Asamishi is den no as manom neem mi kwalak. Ma na komedi. En as a gosrefi no bouman do moro bun. A komedi samishi es de dape. Nanga a film samishi. I verito. Maar me wa aksi you. Fa o do fu herstel asandisi. Fu a plan. Fu lek fa itaki. A federatie voor Afrikaans Ranama abi. Bekeken vanuit sa internationale wan bereik. Voor onde blakabuba in Sranan kan bondru inschreven. Alla de visman voor de orga zij de bezanga blakabuba tori kan bondru den schreven pot de edekona wang sa federatie o do voor mek atori dat godoro. Omdat unomustang na samsa SD. Samsa SD koosje le kwa food sugar. Koosje le kwa wan sansa de proberi ma oké de ushik batake na comedy. Ma fa federatie o godoro. Zoals je daar weet, is dat echt met plezier. Leuk van dat, maar pardon lange heling avant moral diepe betekenis. En dat hij nog kan bereiken zoals als ik weet. En wie vinden jammer, maar nogmaals we taken adoren op. De man die me kan mistake, want me kan wel mistake, want mistake en ondoordachte mistake, want zoals aan is zo duidelijk dat ik nou echt. Ne? En dus uno laat lang tori disi. We begin dat de kiezen schrijven. Ik denk dat je gereel bakken. Ik voor zitting kon. We zitting kon lang alle den dragers. En we actie politiek voor Krakasane. Dus we gaan rustig door. Want het nog gebeuren. Is leuk. Uitstapje. Maar niks gaat gebeuren. Zou zit kon lang alle den dragers. Dat was dat pardon. Kies een echte pardon. Samen dat ik smaak aan sitaki. Dus maar die afverantwoord toe. Want uit de speaking moet dus aan. En in elkaar dus aan. In elkaar. Ik vaai de bezig aan de kom. Dan jumbo go dus aan. Ik me onderwans aan en recht voor aan de kom. Dan moet ik naar jou. Ik vind de sma naar dragers, alle de opperhoofden naar dragers, dus maar organisatie Nikeri, Wagen, Corona, fotoja, paraplantage, naar dragers. Den dat die moest raadplegen, langer den dat die wordt was en dan was aan kan slagen, maar John Potek na zo'n fase vergeet het, maar dus misschien een proces zou zitten, ik ga langer door, in de mensen nog, mijn brein nog een gram aan mijn Nee, men is alla den grama utakla, alla den grama. Dus u sabe dat a proces zou zit kon ogodoro. Ja, dus men is nog een grama dape misschien Rani Brunswijk dape en nang nawan tusma en misschien Brada Gregory Rusland dape ook doen. Bijna mi 4 sariga brad, want je ziet dat anasap niet eens saip sangen. Anasap niet eens saip teken, anasap niet eens saip sangen. Is dat beter? En terwijl NPS a bigisma, pe kan kloppen den doro is na musdei, of is ik kan zijn kaarten dat hij den taki, zo'n tori kwayo, fa de denki daarover, dat de tegi fa de denki daarover. Maar if you vindt dat je bigis harikba,
Want je na voorzitter je bepaalt, de ka partij go na kiezen man. Nee. Dan mek je alle soorten misbruik van. Nou, bijna na sarim sar zo'n alibisme. Ja, eigenlijk wel, ja. Maar Alex Foutaki, we adoren op een helemaal uit. Het proces zou zitten, nou, ook tegen Brady, nou, eigenlijk een ondenkend schrijven. Na historia, Jonah Boskopo, en if je stuka historia boon, dan is er enige kondre in een nieuwe wereld die bereikt succes in Katiboteng naar Haiti. Uit 4 windstreken, den doe afeti. Allemaal, alle feiten, alle kondre, uit een hoeken, of uit het noorden, of uit het westen, is allemaal mislukking. Maar TTK zijn all over, dat hebben we gedaan. Noord, Oost, West, Zuid. En je hebt altijd je afverraders. Dat is sowieso. En op berekening ook toch. Een x-percentage gaat verraad plegen. Maar door op altijd geen bak afkomen. Want zo als aan woroko. Sman ook een jebi die pleegt verraad. Blagasman. Nou, vastvadding. Katiboding. Haat onderling. Dat is zo duidelijk. En daarom moet ik neem no wans maar kwalijk. Maar na katibo euroko zo. Dus daarmee dat ik adoro ons optrouwen. En sluit no ons maar uit. Alles maar die had een foto. Adoro moest op een lik van in 96. Oja groep woning. Die naar Federatie voor Afrikaanse namen. Want alle die soort dingen zo is alleen maar verdeeld en heerst uit Chaco. Woning. En zwaar die nou lepete. Nou, te kan niet. Toen de lepie dat zat te kan niet. We hebben gezien hoe link aan ding lange Caribisch gebied lange Amerika. Die mij kan zeggen African-American, African-Caribbean, in African Suriname. Dus je kan tegen arrogante houding voor tegen tranen. Je moet meegaan met die grote wereld. En daarmee dat ik ook toen lange zou we doen, gaan we het linken aan internationaal ook. Zou je doen. Lokaal en internationaal. Want if je denkt zo local, if je betekent zo local, no, maar idee voor te gaan uit alle 4 windstreken. Maar omdat we tegen internationaal zijn bewezen feiten in andere landen dat je moet tegen gaan uit alle 4 windstreken. En we weten dat we verraad gaan hebben overal. Zodra je door zijn, waar dan ook. Maar als we aan Europa, ik ga corona wel lezen met een jonge dame, en doe een business. En ik zei, ik op boemen en weg gaan, met dat online, dat ik 3 dagen een week. Met dat zei, neem ik 60 dagen. En ik ben voor de COVID. Dus het is helemaal ingeplant in ons. Dus ik geloof dat, men neemt ons maar kwalijk, we moeten werken eraan. En alleen door die heling, pardon is een moment, maar men moet zien dat leiders het willen. Leiders willen die eenheid hebben. En die beseffen dat aan een boom. En dan ga je die heling krijgen, heling naar projecten moeten komen. Projecten dus, ik versta je boom, brada, wijngaarden. Dat ik lekki ambrabasi voor een federatie. Ik NPS naar Abob voorzitter, pardon. Voor Asanisa de Doe, Akupsa de Bewani Kupu. Idee voor uno ik pardon adoro op de kakombaka want if me arki boom dan de koma kandra di hori na dat Ronnie Brunswick takakis wandering takamus do zo ansani maar vertero no taki de koma kandra dat hori pe atori di staki atego no wandering akisi en obia tegen tak na disi amos nee maar zo asan Europa kolonisatie asai no ede na zo Europa dus ze kunnen niks aan doen dus je gaat het hebben alleen moet je poesrevi sma die pak mentas leven die hebben omus je poesrevi motor etasani en dan me vinden die meer taki me do sabe taka sofare de nasani maar me breedte en me zou flink gebruik voor appraxeri voor jou en we zitten hier lepi en atori voor amenta slavery dat we moest lozen naar enige was die kon lozen op moeten maar je moet me gewoon begin ahebi maar je moet me gewoon begin 23 jaar bezig ba en doe de bezig lang een proces die zien en ik kon 1, 2, 3 door te werken dat ik kon op ideeën Oké. Da sosoches aan undoro na kabafa programma voor no brada Iwan.
Mi actie efi apuan sani spetsurutu sa iwan taki na nga de arkima fu uno nakabapisi fu a programma dai abe aworto no. Ja, mi ontak je tangi dat ook kisa occasie voor brokatori die ze, want dan tide over 18 een launch project, babum kriki, make people make bekend dat